Is het ooit een punt geweest? Ik stop ermee. Ik heb één keer gehad. En toen was ik echt heel verdrietig, dat weet ik nog. Ik stond ergens op te treden en een gast die waarschijnlijk heel veel gedronken had en die smeet een pintje. En dat viel zo net naast mij. En op die moment besefte ik al van, nu zou het wel eens kunnen. En dan waren er nog vier zo, hup. En echt zo, maar echt bier, maar echt over mij. Over met een bassist, over zijn grieven, ik weet niet wat allemaal. Allee, ja. En toen heb ik echt, ik was eerst vooral heel kwaad, maar ik was ook zo ontgoocheld en zo verdrietig aan mijn auto gestapt. En toen heb ik gedacht van, nu is het gedaan. Ik heb een heel groot ego, hè, sowieso. Ja? Als we bijvoorbeeld op school een toneelstuk hadden en ik had niet de hoofdrol, dan was ik ontgoocheld. Ik heb, als ik vroeger voetbalde, wilde ik ook altijd van voorstellen om de doelpunten te maken, want daar werd over gesproken. Het feit dat je jezelf belangrijk genoeg vindt om op een podium te zetten voor 18.000 man, is wel omdat je een ego hebt natuurlijk. Hè. En ik heb ook een enorme trots, dat ook bijvoorbeeld. Maar ik denk wel dat ik niet alleen aan mezelf denk, dat is iets anders. Ik denk niet dat ik egocentrisch ben, dat is iets anders, maar ik heb al een groot ego. Dat ga ik daar niet tussen, buizen. Mooi vent toch. Oh, een ding is er tussen. Zit het? Ja. Het aardje is exo. Oh, fuck. Wat gaat er even? We doen de rest even. Heb je er aan of niet? Ik heb dus echt geen idee, ik zei het tegen. Oh shit, fuck. Zie, die zijn al veel bruiner dan die anderen. Ik vind dat plakt wel aan elkaar. Shit, ik heb gezien dat verkeerd. Dat plakt wel aan elkaar, kijk. Maar hoe komt dat nu? Kijk dat je... Ik weet nog hoe het was. Samen in de klas, bij meester Matthias. Met een veel te grote boekentas liepen we in de pas. Je hield mijn handje vast. Jij en ik, wat een mooie tijd. Wat een mooie tijd. Robby is overleden op 13 april 2012. 14 april. Nacht van 13 14. Nacht van 13 en 14, is de, klopt ja. Het was de nacht van zijn verjaardag. Ik moest de volgende dag moest ik heel vroeg op, omdat ik moest werken. En ik had gezegd tegen zijn ouders, ik zou hem komen ophalen en dan straks terugbrengen. Want ik mag toch niet drinken, want ik moet nog gaan werken en zo straks. En ja, een fantastische avond gehad. Hij had ook juist nieuw werk en hij had zo kaartjes met zijn naam op. En een oude schone vrouw was met zijn kaartje aan het uitdelen. Natuurlijk, heel, heel tof allemaal. Een fantastische avond gehad eigenlijk. En op een bepaald moment, we hadden afgesproken. Ik zeg, ja, dat uur moet ik zeker weg. En dat uur was aangebroken. En hij zegt, ja, ik ga iedereen een goeie dag gaan zeggen. Ik heb de deur vast, ik heb mijn portefeuille, mijn sleutels vast. En dan ga ik naar het toilet. En een andere maat van ons was nog onderweg, die er niet vroeger kon bij zijn. Ik zeg, ja, maar ja, ik moet door en dit en dat. Ja, zegt hij, ja, ik weet het, zegt hij. Maar als ik hem heb gezien, ik ga dat nooit vergeten, dat hij dat zei. Dat heb ik nog in al mijn beste maten gezien zijn. Dat heb ik nog een keer al mijn beste maten gezien. En ja, oké, ça va, gaat in. Ja, ik kan dan meerijden en dit en dat. En dan ben ik weggereden. En dan een paar uur later is ze me... Ja, hebben ze iets voor gehad. En kreeg ik plots telefoon dat ze verongelukt waren. Allee, het is te zeggen dat ze een accident hadden gehad en dat Robby er niet meer was. Ja, dus hadden tegen mij gezegd als we vertrokken van we zijn blij met een vriend gelijk u en dit en dat. En een halve dag later stak ik in dezelfde gang en dan zeggen ze tegen mij van... waarom is ze niet met u meegekomen? Allee, het blijft gewoon heel moeilijk om dat te verstaan waarom ik er niet heb meegepakt. En omdat ik gewoon niet heb gezegd van kom, allee, ik heb dat beloofd. Dat is gewoon, ja... Pak me dat zelf ook nog altijd heel erg kwalijk. Ben je boos op jezelf? Ik denk eerder ontgoocheld in mezelf of zo. En ik weet dat het mijn schuld niet is, maar ik voel me er wel schuldig over. Allee, Robby was een van die weinige vrienden die ik al kende van als ik zo klein was. En die, het Sportpaleis was onze droom. Hè. Dat was niet alleen mijn droom. Het is allemaal in één keer wordt dat doorgeknipt. Hè.